Ik wil jullie eens een modern sprookje vertellen. En trek daaruit dus je eigen lering. Er waren dus twee kinderen die waren aan het strand aan het spelen met water en met zand. En ze hadden volop plezier. En terwijl ze daar zo zaten, kwam er een reiziger langs. En de reiziger vroeg aan deze kinderen: zo, jullie zijn lekker aan het spelen. Ja, wij zijn heerlijk aan het spelen met water en met zand en met schepjes en met emmertjes. Maar als jullie nou groot zouden worden, wat wil je dan graag worden? Oh, ik weet het, zei de meisje. Ik wil graag mandenvlekster worden. Ah, zei hij, hoe kom je op het idee om mandenvlekster te worden? Zei nou, er loopt hier elke dag een mevrouw over het strand en die verkoopt mandjes. En die zijn zo leuk en iedereen vindt het leuk om zo'n mandje te hebben. Ah, leuk idee. En jij, wat wil jij worden als je groot bent? Als ik groot ben, wil ik rijk en beroemd worden. Zo, zei de reiziger. En hij liep door en liet de kinderen achter zich. Na een aantal jaren was hij weer opnieuw in de streek en wandelde opnieuw langs het strand en zag daar de jongen zitten spelen. Hij zei, hé, ben je maar alleen? Ja, mijn zusje is die mevrouw helpen met een mandje verkopen. Dat vond ze leuk. En kijk hoe ze die mandjes maakt. Oh, en jij? Nou, ik speel. Ja, maar jij wilde toch ook iets worden als je groot bent? Ja, rijk en beroemd. Oh, zei de reiziger. En opnieuw vervolgde hij zijn weg. 5 jaar later kwam hij opnieuw op deze plek aan. En hij zag nog steeds, inmiddels groot geworden, of groter geworden, de jongen spelen op het strand. En hij vroeg aan de jongen, hé, opnieuw, je zus is er niet bij. Nee, die heeft het druk. Die moet een fabriekje leiden. Dus er werken 20 meisjes die manden vlechten voor haar. En zij woont daarboven op die heuvel in die grote villa. Aha, zei de reiziger. En jij? Ik wacht nog, want als ik groot ben, word ik rijk en beroemd. Een modern sprookje. Wat is voor jou hier de les uit? Uiteindelijk gaat het om dat ene aspect in je leven. Hoe geef ik zin en betekenis aan mijn leven? Ik wens je een fijne dag toe.